elkaar denk ik, maakt ook allemaal niet goed. Ik wil het in ieder geval namens Mix Harmony Maastricht van harte danken voor uw aanwezigheid. Hopelijk heb je er allemaal van genoten. Fijn zo, goed om te huren. Goed. Drink ik nog het, eet ik nog een waffelke of een oliebol, ik weet niet wat er allemaal nodig moet maken. Bij deze willen we uiteraard al namens Sint-Joseph en Mix Harmony Maurice van harte danken. Daar hebben ze toch maar 2 clubs er doorheen gesleept vanavond. En ik geloof dat het een goed succes wordt, dat hadden ze allemaal bijeen. Dus bij deze hartelijk dank. We hebben uiteraard het lekkers verdig. Maar ja, op de bank of zo. Marco wil ik nog een kort woordje richten dadelijk. En ik wil ook alvast Stan Ras van harte bedanken voor het verzorgen van deze avond. Hartstikke leuk, dankjewel. Dat heeft ook een hele leuke invulling aangegeven. En voor herhaling van vandaag. Dankjewel. Ja, dat is ook het laatste van de avond. De muzikanten hebben al die weken hier heel gerepeteerd. Maar alles wat er gebeurt is ook afhankelijk van een beetje organisatie. Daar hebben we van iedere vereniging 2 maanden hier heel veel gewerkt. En ik wil hier Audrey en Frans even de vullen. Audrey en Frans zijn mede verantwoordelijk voor alles wat er gebeurt. Verder bij veel vergaderingen laten veel afgelopen. En beiden hebben gezorgd dat alle mailtjes terechtkomen, moesten moeten terechtkomen. En ik wil u hartelijk voor bedanken. Ook voor u een presentje. Oh, dan ging een leuk. Allemaal bedankt voor uw aandacht en bedankt voor heel zeker vanavond. Denk u nog in en Buus nog in dat je nou de omgeeft van de mix en de fanfare. Dank u wel.